Jason het so pas hier oor die wenstreep gekom vir die halfmarathon. Hoe was jou wedloop? Mijn wedloop was wonderlijk. Baie geniet. Zien wat ik uitgekeken heb voor die jaar. Ik heb het gezien, het was geadverteerd. Ik heb het om gebruiken en ik ben niet om te genieten. Dus ik dank wel voor Luders Secret Festival. Dat hebben gezegd. Ik hoop dat als ik weer volgend jaar weer een kans krijg, zal ik zelf hier. Sê vir my, van waar is jy? Van mij oorspronkelijk is Karlsburg. Maar ik is nooit, ik is in Wonderlijk. Ik is in basis en de eerste. Ik coach nou met Richard April. Ja, dat is het meeste. Ja, iets wat winderig vandag in Loederich. Hoe was die route? Die route was bereid. Als je 36 zo moet je nog blijven aan mijn tijd die er was. Dat was een beetje laat gebracht. Sê vir my, watter ander planne het jy vir die jaar? Ander planne vir die jaar. Volgende naweek gaan doen ek die BTS bed marathon. Daar wil ik een cultural festival. Sal daar wees. Nieuwe marathon sal daar wees. En hopelijk. Daar is nog een daar so. Championships is volgende maand. Qualifiers. Voor die championship. Ik kan dat ook iets. En dan is het die USAP marathon met 800 juniors.